RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ja, hoe is het, jongen? Ja, best. Het sinds is kind en ik viel me goed en ik ben ophellen. Jongens, In de bakfiets. In de bakfiets, ja, geweldig. Is er ooit ophellen in de bakfiets? Ik ga nooit fietsen of in de bakfiets. Het was echt mijn ontmaagding om het zo maar te zeggen in de bakfiets. Het was geweldig. De telefoon hier van de morgen. Ik zei Willem hier bellen en Willem zei wie wordt over die ophelling? Ik kom in de bakfiets. Ik zeg, ik ben er in de auto. Met mijn 40 minuten binnen, zei het. Dus ik had een allemaal in de auto bij. Het even douchen, het even scannen en hier. Maar, ben de snelheidsgrens. Ja hoor, ik hè. Ja. Of doe? Nee, doe. Nou, hier wel. Daar ben ik bij. Ja, joh, maar hij heeft er net nog een keer. Nee. Zei jammer dit. Ja, je bent de Halve, snelste. dat denk ik. Ja. En nog zit ik eigenlijk op één ding te wachten. Oh, en dat is? Mijn tune. Zit ik eigenlijk op te wachten. Ja? Ja, ze weten ervan. Nou, komt-ie. Gaatses Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Eigenlijk is het al genoeg. Geen die tune dan maar. Eigenlijk Nee, ze is er toch wat meer voor de man, maar die hoort. Ja, toch wel. Ja, en ik kon niks beloven meer, dus ik Nee, doe zei helemaal niks meer. Je zit er net op een tandem. Nee, ik zie niks. Toch een week hel ik die ook op een tandem zijn. Nou, elke week wat oors. Pas nou op, want alles wat je zei, dat kan zien die broek worden. En ik heb ervaring. En ik ben bezig met motorreviews. Het hak binnenkort hek. Hel ik die ook op. Weet je wat? Doen we dat. Ook het motorreviews gaan, dan hel ik die op een motor. Het gaat hoe trein hier wel gebeuren, denk ik dan. Ik voel het meer. Oh, prachtig. Goed. Maar du hast fans wat voorbereid, dat ken ik. Ik heb wat voor. Ik denk, voor een reden. Ik kan niet eens wat betocht. Want het kwam weer al door het mod, dus ik denk, ik moet het even wat ha. En soms doe je wat onbezonnen. En dat onderweg pakt onbezonnen. Doe je onbezonnen dingen door. Doeltreffend weg. Dus nu schakel ik even in het Nederlands. Dat klinkt wat interessanter. Dus schakel ik gewoon in het Nederlands. Oh, knap van mij. Je knap, hè? Laat die man even praten. Ja, Ga die even stil. Hè? Het wandelpad. Hij hoorde wat achter zich. Terwijl hij dit hoorde, keek hij in een vlaag van automatische verbijstering achterom. Door één stap opzij te zetten kon de medemens hem passeren. Terwijl hij deze onbezonnen manoeuvre maakte, ging hij zonder enige opzet 2 maal achtereenvolgend in de hondenpoef staan. Ik ga het zelf meemaken. Ik weet de keuring. En ik weet niet of het heel mooi waar is. Ik ook even morgen op de keuring. En er kwam er een iets te oudere mevrouw op een fiets. Te oudere. Dus die kennen bij haar stappen. Die hebben niet zeggen gewoon. Die kennen bij haar stappen. Dus ik denk, ik doe even een stap op zijde. En terwijl ik dat zang of die ik 2 keer. Eerst mijn links en toen mijn roos gewoon stief in de strand. Ik zie de stamper in de strand. En dat is de best. En ik denk, nou ja, dan doe je een keer wat goeds en dan ben je voor het straft. Ik zal even zien waar ik ben. Toen ga ik het keer maken trouwens. Dan ga ik het gewoon uit jongen. En dan ga ik er een tussenbias op gepakt en dan ga ik het keer maken. En elektrisch. Zonder biasseltje, daar had het hele stukje, weet je wat? Tussenbiassel van de scheid. Doe nou. Terwijl hij deze onbezonnen manoeuvre maakte, ging hij zonder enige opzet 2 maal achtereenvolgend in de hondenpoep staan. Daarom is het belangrijk om nooit iets onbezonnen te doen of zomaar iets te zeggen. Want voordat je het weet, zit hij met Hans in de bakfiets. Gaatses Gig. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.